Is het gouden in de streek, dan is het onderhand. En als dit niet wordt opgelost, dan wordt het in de rand. De dreklui zien dit niet tevreden, ze hebben bezwoer. Protesten zien al ingedeeld, nu zinken me streek geen koer. De drekman tegen het staken, tot er geen hulpmotor onze kerke heet. De drekman tegen het staken, zonder motor is de kerke niet compleet. Nu weet zich de gemeente geen raad, de drek bij wordt en zeker ieder straat. De drekman tegen het staken, tot er geen motor onze kerke heet. We maken allemaal gaat met in de moderne tijd. De krijgen tot een zenuwwees en wordt het niet meer kwijt. Dat heb ik bij dan allemaal alweer een nieuw probleem. Dat komt dat mijn maand televisie heeft gezien. En het schoonste van de mop, die blijven in de kop. Mijn maand is weg van televisie. Met de keizen die er heet is erg min. Hier is dat rollen ze weg met de politie. Voor zo'n thuisstel breekt er nog een zin. Dan heb je maar met carnaval, die altijd weer voor mij betalen zal. Hier zit dan vast en mijn pekske blijft in de kas. Beginnen maar met carnaval, die altijd weer voor mij betalen zal. Hier zit dan vast en mijn pekske blijft in de kas.